Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Omroep ZVL, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. En onze tafel staat bij De Vliegende Hollander, het eetcafé in Oud-Terneuzen. En ik zit hier aan tafel met Carlien de Bakker en Willem de Stichter uit Aardenburg. Van Aardenburg Amuseert, onder andere het Kunstenfestival Aardenburg. We gaan het over van alles hebben wat er in Aardenburg allemaal te doen is. Om jullie even voor te stellen aan de kijkers. Carlien, ben jij woonachtig in Aardenburg? Ja, geboren. Geboren en getogen? Juist. Wat is er zo leuk aan wonen in Aardenburg? Nou, het voelt voor mij heel erg vertrouwd en je zit in een rustige omgeving, vlakbij de Belgische grens, dus ik vind de regio ook heel prettig. Ja. Willem, hoe zit het voor jou? Nou, ik woon hier pas 10 jaar en ik ben hier eigenlijk komen aanwaaien met de bedoeling om daar een paar maanden te blijven. Oh ja? Maar hoezo maar een paar maanden? Ja, omdat ik had een appartement wat bijna klaar was in de buurt van Arnhem. En dat duurde nog 3 maanden en ik kon zo lang in een huis van mijn broer in Aardenburg. Aha. En ja, ik wist niet dat ik Carlien zou tegenkomen en dat heeft eigenlijk ertoe geleid dat ik er nog steeds ben. Want om dat even toe te lichten, hoe was die ontmoeting of waar kwamen jullie elkaar tegen? Op een cultureel adresje in Aardenburg. En jullie zijn allebei cultureel geïnteresseerd? Ja. Ja, zeker. Kunnen jullie allebei wat vertellen bij die culturele interesse? Waar komt dat bij jou bijvoorbeeld vandaan? Ik kom oorspronkelijk uit het onderwijs, maar toen vond ik cultuur en maatschappij al hele leuke vakken. Ja. En ik heb eindwerk gemaakt over sociale geografie, met name over de leefbaarheid in een gebied. Mm-hmm. Nou, en ik voel me sociaal ook betrokken bij het gebied. Mm-hmm. En toen de kinderen de deur uit waren, toen dacht ik wil eigenlijk iets positiefs doen. Na een negatieve periode in mijn leven. En toen dacht ik aan cultuur, dat ik dat wel wilde oppakken. Ja. Toen heb ik me aangesloten bij een culturele organisatie. En na een paar jaar had ik toch andere ideeën en toen heb ik Willem leren kennen. Maar Aardenburg Amuseert is voortgekomen door de contacten die ik had met alle culturele ondernemers, dus galerietjes en andere winkeltjes en dergelijke in Aardenburg. En in functie van wat, hoe kwam dat jij degene was met al dat contact met al die culturele... Ja, ik vond dat leuke adressen en een meerwaarde voor Aardenburg en ik dacht, daar zit meer muziek in. En jij kwam daar vaak of jij sprak veel? Ja, ik sprak ook mensen daarvan. Ik begon met een kerstmarkt te organiseren vanuit de groep en later is dat Aardenburg Amuseert geworden met de eerste editie van Aardenburg Verrast, die nu 9 februari de 9e editie wordt. Ja, gaan we het zo dadelijk over hebben. Willem, wat is jouw affiniteit met cultuur, met kunst? Ik ben architect, stedenbouwkundige. Ik heb altijd zelf ook veel getekend en geschilderd. Ik heb ook veel tekenles gegeven aan architectuurstudenten. Dat is echt het vrije tekenen. Ja. Ik kom uit Apeldoorn oorspronkelijk. Nou, oorspronkelijk niet, ik ben in Rotterdam geboren, maar ik heb heel lang in Apeldoorn gewoond. Daar heb ik ook in het culturele leven allerlei dingen gedaan, ook in het besturen gezeten. Exposities georganiseerd. En toen Carlien vertelde wat zij allemaal van plan was, toen dacht ik, hé, dat is leuk. Ze wist nog niet helemaal precies wat ze zou gaan doen. Ik zei, nou, ik ben hier toch 2 maanden. Ik vind het wel leuk om met je mee te denken. Dan gaan we gewoon iets bedenken. En dan gingen jullie gingen samen koffie drinken, hoe zag dat eruit? Nou, op een verjaardag bij zo'n cultureel adresje bij Monica. Ja. En daarna hebben we daar gegeten en elkaar gesproken. Dus over de architectuur, want mijn eerste man die overleden is, was architect. En hij dus ook, maar ook vooral over het culturele waar ik me mee bezig hield. Wat was hetgene waar jullie elkaar vonden? Wat was die klik? Nou, in ieder geval de gezamenlijke interesse. En verder vonden we elkaar natuurlijk leuk, want anders blijf je niet hier. Nee. Jij zei al van, ik ging terug naar, het plan was eigenlijk 2 maanden, daarna naar Antwerpen, of naar Arnhem. Ja. Te wachten op een huis dat nog niet af was. Ja, dat was toen, dat was in februari nu, 10 jaar geleden.
Het huis zou klaar zijn 1 mei. Dus ik had ongeveer 3 maanden de tijd. En ik ben er inderdaad naartoe gegaan, maar ik was er bijna nooit. Dus ik heb het daar binnen een jaar heb ik het weer van de hand gedaan. Nee. Jij kwam van buitenaf, om het zo maar te zeggen. Ja. Wat was het in Aardenburg wat je zo aansprak? Wat is daar wat je in Arnhem niet hebt? Of waarvan je dacht, nou, we gaan die mooie plannen maar eens even overboord gooien en we strijken hier neer? Ja, zo is het eigenlijk niet gegaan. Ik ben niet hier naartoe gekomen omdat ik het hier zo geweldig vond. Nee. Ik ben het wel geweldig gaan vinden. Precies, want je, hebt je plan was om weer terug te gaan, maar dat heb je niet gedaan. Nee, precies. Dus, en wat was dat dan? Wat me hier trekt? Ja. Dat er toch wel van alles te doen is en dat je een ongelooflijk gevarieerde omgeving hebt hier met strand, met de kust. Je hebt Belgische steden waar ik ook erg in geïnteresseerd ben. Ik ontmoette een aantal mensen die ook allemaal, die ik leuk vond en zo. Ja. Ik denk, nou, hier kan ik wel aarden. Ja. Aardenburg. Ja, dat is goed gelukt. Carine, jij zei, je wilde dingen gaan doen, je wilde dingen gaan organiseren. Ja. Was er op dat moment zo weinig te doen in Aardenburg of was het een aanvulling op wat er was? Het was een aanvulling op dat wat er was. We hebben verschillende organisaties, stichtingen in Aardenburg, denk aan het Bach-comité. Iets wat er nu bijgekomen is in de praktijk, die vaak op zondagmiddag hele leuke concerten geven. Er zijn verschillende groepen en organisaties binnen Aardenburg. Ook op sportgebied is er heel veel. Dus het is een dorp toch, hè, Aardenburg, wat volop leeft en waarvan alles gebeurt. Ja. Waar zijn jullie vandaag de dag zo mee bezig? We hebben hier een poster liggen van Aardenburg Verrast. 9 februari, maar wat staat er allemaal op de planning? Of eerst maar even, Aardenburg Verrast, wat is dat voor een stichting? Nee, Aardenburg Amuseert is de stichting. Ja. En Aardenburg Verrast is een activiteit. Een van de activiteiten, evenementen. En naast Aardenburg Verrast, waarbij verschillende groepen optreden op verschillende locaties. Een heel middagprogramma. En de horeca doet 's avonds ook mee met een speciaal menu'tje voor dat evenement. Daarnaast heb je ook nog de Brokantenmarkt, dat is 8 juni dit jaar. En de kunstmarkt, 17 augustus. Maar omdat die kunstmarkt dit jaar onder de biennale valt, zal er waarschijnlijk veel animo voor zijn. En dat was er vorige jaar ook al. Om dan maar even, Aardenburg Verrast is dus een van de activiteiten, maar de stichting die daar dus boven zit is Aardenburg Amuseert. Ja. Hoe ben je daar zo bij betrokken geraakt? Ja, ik had dat woord amuseert bedacht, maar we willen een beetje laagdrempelig zijn. Dus voor mensen uit de regio en soms ook voor de toeristen. Dus het hele klassieke werk, dat doen al andere partijen, dat hoeft niet bij ons te zijn. Nee. Dus een alternatief voor wat er al is. En met hoeveel mensen draaien er mee in die in de werkgroep ongeveer 5. 5 personen? Ja. En voor jou, Willem, jij bemoeit je daar niet mee? Ja, of zeker toch wel? Ja, maar het grootste deel wordt door Carline gedaan. Maar we spreken elkaar regelmatig, dus we hebben het er ook vaak over. En wat is dan jij zit meer in de kunsten? Ja, en in de muziek, maar eigenlijk samen wel. Ik bedoel, we kijken goed om ons heen. Om een voorbeeld te noemen, hier een keer hebben we op dit plein, dat is hier hè, op dit plein, tijdens die jazzdagen hier in Terneuzen. Ja. Hebben we een groep meiden gezien optreden hier, de Flageolets, ja. Die hebben we ook meteen naar Aardenburg gehaald. Ja. Dus we kijken goed om ons heen. Je scouten wel een beetje wat er in de buurt... Ja, precies. En als we vinden dat er iets is wat de Aardenburgers ook zeker moeten zien, dan gaan we erachteraan. Houden jullie dan in je hoofd waar de Aardenburgers van houden of wat ze leuk vinden? Of is het een persoonlijke smaak? Nee. Kan je dat omschrijven? Wat is dat? Waar houden mensen in de regio Aardenburg? Wat moet je programmeren of wat organiseren om ze naar buiten te krijgen? Dat is niet Autun bedoeld, maar die houden meer, de gemiddelde Aardenburg houdt meer van de fanfare en carnaval. Maar carnaval is ook een belangrijk onderdeel van het evenementenkalender in Aardenburg. Dat is wat volkser dus eigenlijk. Ja. Maar dat is niet wat jullie organiseren? Ja, maar een volkgroep, een goochelaar, een coverband met muziek uit de jaren 60, 70...
Dat is ook niet zo zwaar, hè? Nee. Dus eigenlijk geen hele zware... Nee, absoluut nee, niet. Nee. Hoe zit het dan met dat kunstenfestival, Willem? Wat is dat? Nou, nog eventjes. De reden waarom we opgericht zijn is om de leefbaarheid te bevorderen. Ja. We hebben gedacht, we gaan dat doen door internationale kunst naar Aardenburg te trekken. Dat doen we 6 weken lang in de zomer. We gaan op verschillende plekken in Aardenburg hedendaagse kunst laten zien. In de hoop dat dat mensen trekt die misschien nog nooit van Aardenburg hebben gehoord. Oké, dus echt iets om Aardenburg op de kaart Ja. te Om zetten. Aardenburg op de kaart te zetten. Ja. En we organiseren het met een groot aantal vrijwilligers. We hebben ongeveer 150 vrijwilligers Zo, dat is een die hele voor club. ons werken, of die met ons werken. Ja. Met, ja. En alleen dat al, door samen dit soort dingen te doen, draag je bij aan de leefbaarheid van Aardenburg. Ja. Dus het mes snijdt eigenlijk aan 2 kanten. We trekken duizenden bezoekers in de zomer die Aardenburg voor het eerst vaak zien. Dat heeft er al toe geleid dat er heel veel mensen leegstaande panden hebben gekocht. En dat zijn bijna allemaal mensen met een culturele achtergrond. Ja, culturele adresses zijn erbij gekomen. Ja, dat heeft een bepaalde aantrekkingskracht gekregen. absoluut, Dus, absoluut. En de gemeente Sluis heeft ook Aardenburg als de cultuurkern aangewezen, al heel lang. En wij vinden dat dat dan ook echt eens een keer goed ingevuld moet worden, ook door de politiek. ja. Jij zei net we weten wat we moeten programmeren voor de Aardenburgenaren. Hè? Dat over volk, over een goochelaar, over een coverband. Hoe zit het dan op het gebied van een kunst of van een tentoonstelling? Hoe kijk je dan wat je neerzet of wat je programmeert? We vinden dat we ook nog een andere taak hebben. Dat is namelijk om dingen te laten zien die mensen nog niet kennen. Juist. En dat vinden we heel belangrijk. Kijk, kunst is niet alleen maar een schilderijtje van een mooi bos bloemen of een zigeuner met een traan in het oog. Maar er zijn ook hele interessante vormen van hedendaagse kunst die mensen misschien chockeren of in ieder geval aan het denken zetten of op een ander been zetten. En dat willen we ook eigenlijk graag. Ja, het is echt een rol die Kunst en Cultuurrijk heeft om die ook zeker. aan te bieden, zeg maar. Zeker. En daar hoort ook een heel educatief programma bij. We werken ook met scholen. Alle educatieve programma's. Ja, alle basisscholen in de gemeente Sluis die doen mee. Er wordt van alles voor die scholen georganiseerd om ze ook met kunst en met de kunstenaars in aanraking te brengen. Want hoeveel kunstenaars werken dan ongeveer mee aan zo'n... Ongeveer 30. Ja. Zo. Ja. En dat zijn dat regionale kunstenaars, internationale kunstenaars? Dat zijn zowel grote namen, mensen die al echt hun sporen verdiend hebben in de kunstwereld, internationaal. Maar wij zoeken die kunstenaars niet zelf op, dat doet een curator. En die curator die we nu hebben, en dat deden trouwens de vorige ook, die willen eigenlijk ook aankomende kunstenaars waar zij potentie in zien een podium geven. Kans geven, een podium. Ja. En de bekende en het aankomend talent. Ja, een mengeling daarvan. Maar het is dus zeker niet de bedoeling dat er amateurkunst getoond wordt. Nee. Maar daar zijn andere gelegenheden voor. Juist, dus wel van een bepaald niveau. En, ja, dat moet wel. De leefbaarheid is al een paar keer naar boven gekomen. Ja. Je wil dingen organiseren, want je wil dat je dorp leefbaar blijft. Ja. Hoe zit dat met, jullie organiseren dit nu, je doet het met een aantal mensen. Ja. Bereik je ook bijvoorbeeld jonge mensen? Zie je wel... Ja, we zoeken nu aansluiting met een jongerengroep in Aardenburg die carnaval organiseert. Carnaval is ook cultuur. Ja, is ook erfgoed, cultuur. Ja, absoluut. Ja. En hoe betrek je die dan? Kijken of we een dag kunnen organiseren, samen met hun, tijdens de biennale. Ja, een soort zomercarnaval. Hè? Ah ja, precies. Ja. En de biennale, misschien even goed om uit te leggen, wat is biennale precies? Biennale is de 2-jaarlijkse kunstexpositie. Nou ja, waar we het net over... Maar dat heeft een andere naam gekregen. Biennale, wij heten eerst Kunstenfestival, maar omdat wij toch echt ons ook internationaal presenteren, hebben we voor de naam Biennale gekozen. Biennale is in de kunstwereld een begrip. Ja. En ik heb dan gezegd, Fransen die kunnen het kunstfestival niet eens uitspreken. Dus een Biennale kunnen ze... Ja. Nu zit er, wat jullie doen zeg maar voor het dorp, daar zit best wel veel gedrevenheid en ambitie en zo Absoluut, in. Ja. Hebben jullie bepaalde ambities voor, nou hier willen we over
dit willen we over 5 jaar in Aardenburg. Nou, misschien niet wij zelf, maar het wordt nu de 4e editie. Ja. En we proberen ook verjonging binnen het bestuur te krijgen, zodat het ook voortgezet kan worden, het concept. Maar het concept bestaat dus kunst op internationaal niveau. Daarmee leggen we de lat hoog. Maar het rampprogramma, behalve de educatie, dat zijn 3 groepen tot 12 jaar, tot 18 jaar en 18 tot 25, een speciaal jongerenprogramma. Maar er komen ook Vlaamse jongeren aan te pas. Dat is een deel van het rampprogramma. En het andere deel proberen we ook weer wat laagdrempeliger te maken. Bijvoorbeeld met Spaanse muziek willen we een Spaanse avond organiseren. Maar ook straattheater, jazz, folkmuziek. Ik zou zeggen, Aardenburg, je zit er natuurlijk aan de grens ook. Ja. Kijk je daar nog? We werken samen hoor. Daar hebben we het nog niet over gehad. Met een kern. Ja. Maar we hebben de vorige 3 edities ook samengewerkt met, de laatste 2. 2, ja. Met de gemeente Maldegem, net over de grens. Het dorp Middelburg ligt aan de grens bij Aardenburg. Deze keer hebben we gekozen om samen te werken met de gemeente Sint-Lorijns. En Sint-Lorijns heeft een kern die heet Sint-Margrieten. En we hebben nu een route van Aardenburg via Sint-Kruis naar Sint-Margrieten. En in Sint-Margrieten is ook een enthousiaste groep Belgen, mensen, inwoners uit Sint-Margrieten, die eigenlijk met ons meedenken over de invulling. In Aardenburg of ook daar in Sint-Margrieten? We hebben dus in Sint-Margrieten ook 5 locaties waar kunst te zien is. In Sint-Kruis 1, misschien onderweg nog wat. En in Aardenburg ook een stuk of 6, 7 locaties. Het is echt een hele kunstroute die zich daar eigenlijk... 18 locaties ongeveer. Het aardige is nu dat we hebben elke keer een thema. De vorige keer was het vrijheid. Vrijheid vandaag of over de grens. Over grenzen is het thema geweest. En nu hebben we gekozen voor het thema het boerenleven en kunst. We willen eigenlijk het boerenleven met de kunst verbinden. En dat doen we omdat we leven natuurlijk in een agrarisch gebied. Het hele gebied is eigenlijk gevormd de eeuwenlang door de agrariërs. En ze hebben een thema gekozen ook en dat is de grond van mijn hart. Dat wordt het thema voor dit jaar. En wanneer is dat? Dat is van 26 juli tot en met 7 september. Dus 6 weken. Dit jaar, 2025. Ja. Mooi bijzonder. En dus 9 februari Aardenburg verrast. Ja. Aardenburg amuseert. Precies. Nee, Aardenburg verrast. Ja, van Aardenburg amuseert. Ja. En de biennale, dat is een andere periode. Juist, jullie organiseren zoveel dat ik ben helemaal de kluts al kwijt. Maar goed, ik kom zelf uit het oosten. Ik ga ook eens een kijkje nemen in het westen, want er gebeurt een hele hoop. U bent van harte welkom. Moois. Ja. Wij gaan onder in beeld laten zien hoe mensen aan kaartjes kunnen komen. En hopelijk wordt het een hele mooie, succesvolle editie. We proberen vooral de regio erbij te betrekken. Dus horeca in de regio, wat er nog verder te beleven valt. En we zetten ook in, voor mensen die van ver komen, want die komen uit Amsterdam en dergelijke voor edities, voor een verblijf van een paar dagen, waar ze ook andere evenementen en locaties kunnen bezoeken. Ja. Over de grens, maar ook zeker in West-Vlaanderen. Nou, heel mooi. Er staat een mooi programma te wachten. Dank jullie wel in ieder geval en heel veel succes met alle evenementen. Ja. De mensen thuis wil ik weer heel erg bedanken voor het kijken en hopelijk schakelen jullie volgende week weer in voor een nieuwe aflevering bij Omroep ZVL. Dankjewel. Dank jullie wel. Dank jullie wel.